Ik doe erop. Dat is om het spannend te maken. Want met gepaste trots heb ik hier in de studio een bizar optreden. Tenminste, ik verwacht het. Wat is dit voor nummer eigenlijk? Striplessen. Straat maken, dat begrijp ik. Ja. Dat doe lezen. Live. Oh yeah. Listen to this track. Doellozen. Briekenweg. Lessen ran ik terug, kan hem er zwaar. Wij midden op het dik. Hij midden op die kop knibbel, ze wist net wat ik zei. Een mooi bos hier om jou bij de recht. Komt vast erom in. Er komt was om je heen, doe dat samen zei. Ik zei en ik zei en ik zei. En ik zei, hey, stridlis, ulis, dinklinkers, nodes del. En klop je mij. Klop je mij die de burhammertje in mijn warme vel. Ja, hey, stridlis, ulis, dinklinkers, nodes del. Klop je mij, klop je mij. Klop je mij die de burhammertje in mijn warme vel. Put your hands up. Back on the mic and on the track. Gideon Hot is yours. Van en gek. Ik buiken er op los. Ze hut als in mijn kin. Turn on the heat. And where's the breakbeat? Dans met de dag. Here we go again, kom op. Stilwegen zeggen mij niet non. Restig blauwe. En ik dacht rest het blauwe, zaken dik nog beton. Here we go again. Terwijl ik sta jonken los. Laat die meisjes je meisje misschien volgen En ik kan. zei en ik zei en ik zei. En ik zei, hey, stridlis, ulis, dinklinkers, nodes del. Dat is die klinkersdel. Klop je mij die de burhammertje in mijn warme vel. Oh, hey, stridlis, ulis, dinklinkers, nodes del. Klop je mij die de burhammertje in mijn warme vel. Let's do this once again. Come, come. Doors and back on the track. Bring it back. This is the sound of Briekenweg. Dat verstond ik dan wel, hè? Dit is de sound of Brickenberg. Doellozen. Ja hoor, echt applaus gewoon. Want ja, dit is toch gewoon net even de energie waar ik op zat te wachten. Ja, hè? Op de vrijdagavond. En we hebben meer nummers, hè? Toch? Ja, klopt. Oké. Dat doen we dan straks. Gaan we even bijkomen op de gang dan. Maar ik denk dat jullie wel geïntroduceerd zijn bij deze. Dat mensen gelijk, ik weet niet, maar ik denk dat zelfs mensen die niet uit Friesland komen, denken van oké, de doellezer. Dat is het nieuwe ding. Niet te verstaan, maar. Nee, niet. Ik zat ook te denken op een gegeven moment van, wat zou er gebeuren als ik het achterstevoren dan zeg maar. Ja, dan hoor je allemaal van die satanistische teksten, hoor je. Ja, hè? Ja. Dat gevoel heb ik ook, ja. Ik ga het dus echt. Of dat versta ik het juist wel. Dat denk ik eigenlijk. Vinger? Ja. Oké, jongens, straks meer. Ja. Oké, straks meer van de doellijst hier in de studio. Ja, dat is het. Oké, er gaan lijntjes knipperen en de pleuris breekt uit.